toen ongeveer 60 jaar. En ik heb dat zien bouwen. Dat was vroeger mooi groen. Maar dan waren mooie bomen. En dat is allemaal weg. Versteend allemaal. Of de Sint-Sebastiaanbrug. Dus dat kleine bultje wat er bij de brug staat. Dat is eigenlijk de beschermheilige van de Sint-Sebastiaanbrug. En bepaalde straten zijn er gesloopt ervoor. Om die brug te maken, als het ware. En het idee was dan dat ze dus vanuit die brug helemaal naar de markt gingen. Maar gelukkig is dat nooit doorgegaan. De brug was te kapot. Ja, de brug was, zo scheuren zaten erin dat dat overnieuw opgebouwd moest worden. Ja. Voor de tram die er ook overheen moest gaan, als het ware. En dan komt de tram er niet overheen, want die stoort het TA-gebouw. En heeft u heel veel last van dat het open heeft gelegen, de straat? Dat de straat open lag? Ja. Nou, niet zoveel. Alleen ik vind het prettig dat die dan weer open is. Ja. Het scheelt me een heel eind lopen naar de stad. En de rommel, daar ben je ook blij dat die weg is, hè, toch? De rommel, rommel weg is. Daar ben je wel blij mee. Ja. Gaat u er ook wel eens kijken bij de brug, om te kijken hoe ver ze ervoor staan? Nee, dat doet niet zoveel. Nee. Nee? Nee. Vrijdag gaat de brug weer open. Ja, het zou heerlijk zijn. Ja, gaat u kijken naar de opening? Ik weet het niet. Nou, dan gaan we samen wel even kijken. Ja. Dan moet ik met een vlaggetje zwaaien? Ja, dat hoeft niet. De bereikbaarheid natuurlijk van Delft moest natuurlijk vergroot worden. En vooral het Westland moest ontsloten worden. En dat gebeurde dan via die weg. Was altijd heel druk. Dan hadden we wel eens ongelukken. En dan hadden we hier wel eens bij het kruispunt. Dat er wel eens dus de voorrangsregels niet werden gehandhaafd. En dat er dus de auto's frontaal op elkaar botsten. Zo druk is het hier wel eens geweest, hier op het kruispunt. En er werden er gewonden afgevoerd met de ambulance. Zo erg was het, ja. Het was het barsten van de historische dingen in Delft. Maar die bruggen, ja, dat is altijd wel een ding geweest, hè.